de kroonkel, dat is de kroonkel. Als je nog eens allemaal hier naar de vloer komt, dan komt ze met. Dan gaan we kijken of we dich op een kruk krijgen. Ik heb gezien dat ze dich de hakken schoon hebben aangedaan, dus daar zit enig risico aan. Maar dan mogen ze ook gewoon in midden gaan stormen. We gaan in ieder geval met dich zingen. Ja, kijk eens. Goed zo. En de pap de neven. En de man. Nee, laat dat maar. Alles wie de hand die je geleid. Geweldig jongens, geweldig. We gaan vooruit, weer met z'n allen om die tafel hier. En ik wil geen ene meer hier achter in de zaal zijn, met z'n allen. Hier een nieuwe prinses, Anne. Is dit waarschijnlijk een heel erg duf liedje. Van ingewijde bronnen heb ik begrepen dat Anne eigenlijk van iets stevigere muziek heeft. Dus speciaal voor links komen, van links naar rechts.
Ah, dat wordt nog heller, Anne. Ik heb gehoord, suikers moet op. De jullie die dit niet kunnen aanhoren, doe ik even de vingeren in de oren. Maar Anne gaat de komende pakweg 3 minuten even ramlos. De vervuilde boterhammen. Helaas geven ze niet geheugen door aan de boemboemmuziek. Hopelijk we de pot weer en de bak zeggendossen van maken. En een paar scherpe brolie. Tegenwoordig moet er weer met paracetamol en afweersketamine. Ketamine. Oh ja, ketamine. Ketamine. Leg op. Ketamine. Oh ja, ketamine. De pellen en zoveel muziek, dat is gewoon een tijd. Die oudfussen verkopen tegenwoordig niet meer moren. En we denken ze, ligt daar godverdomme weer zijn kutjoh hier. Die van ons durft ze zien, niet meer over straat als die met de discokarren komen. Maar ik ga terug naar binnen om ik niet te geworden. Het schoonste stuk speel van je leven, dat is de kroon, dat is de kroon.